Ska invita bosa para bem symposium de cardiologie, eigenlijk dat focus op interventiecardiologie. Het is een symposium die interventiecardiologie que nós trabalhamos tendo na Aruba. E motivo tá que eigenlijk 2018 nós começar com interventiecardiologie na Aruba. Promeco é nós amada tu nós pacientes não afo, nós por tratar maneira que o médico mistério worden assim, para motivo que nós está atrasar dentro do sistema de tratamento. Com orgulho, nós logra 5 anos de tratamento bom na Aruba e eigenlijk é o qual nós quer apresentar o dia, o qual nós logra de hasi para o médico local na Aruba com a ajuda do hospital. E o qual eigenlijk está efficiënt, inovação que nós quer seguir com ele. Não é só o qual nós logra fazer o, mas o qual nós quer logra no futuro também. Sempre no symposium é algo internacional, onde tem orador internacional que também 2 dias papia over die heriden e como trata heriden de pia, de diabetes, te com heriden complicada de barriga e tudo soort de heriden. Sa que lota den Renaissance Convention Center, nós temos oradores de Caribe, nós temos oradores de América, heriden que eigenlijk de experto den field de tratamento de certo heriden. Que também especial Aruba para público grande que está entre nurses e com doctor que bem sabe mais over de como trata de laatste inovação e de laatste coisas que por worden usado em hora nossa papi de heriden complicado. Nós também temos centro de referência para o Caribe, onde o gente de AFO também para tratar aqui. Nós estamos pacientes de Bonaire, Caba, agora aqui pacientes de Caribe, que toch também aqui para tratador de nós expertos aqui. Nós temos team de 7 consulentes que trata herida, nós também crescemos sobre cuido e demanda weer mais grande. Ik de antibiotica cursus mag aankondigen en die zal plaatsvinden 13, 14 en 15 oktober. En de antibiotica cursus, de naam verklapt het al een beetje, zal gaan over antibiotica, dus geneesmiddelen die infecties bestrijden, zowel de werking als de bijwerking. Maar het zal ook gaan over diagnose stellen en de behandeling van de infectieziekte. Daarnaast zal een belangrijk deel van de cursus ook gaan over antibiotica-resistentie. En dat is een wereldwijd probleem waarbij bacteriën steeds minder gevoelig worden voor antibiotica en de behandeling van infectieziekten steeds lastiger wordt. De cursus is opgedeeld in 2 delen. Het zal een Engelstalige cursus zijn. Het eerste deel is voor zorgverleners buiten het ziekenhuis. Dus denk aan huisartsen, tandartsen, maar ook de apothekers en de praktijkondersteuners, de POH'ers. En het tweede deel is meer gericht op de zorg binnen het ziekenhuis. Dus die is ook meer gericht op de medisch specialisten, de zaalartsen, de spoedeisende hulpartsen, de apothekers van het ziekenhuis. Maar ook verpleegkundige specialisten of andere geïnteresseerde zorgverleners zijn welkom. Hier om te vertellen over de DAS-kliniek dat op 17 en 18 november zal plaatsvinden. Dat wordt voor de 14e keer georganiseerd. En dit is een congres voor algemene interne geneeskunde en de reumatologie. Waarbij we dus verschillende onderwerpen zullen bespreken. En dit jaar gaat het vooral om de vrouw, die staat heel centraal. En we gaan ook praten over verschillende onderzoeken die hier lokaal gedaan worden. En verder zal er ook aandacht besteed worden aan de communicatie, de samenwerking tussen medisch specialisten en de huisartsen. We zien dit congres dat nu al voor de 14e keer georganiseerd wordt als een platform. Een platform voor artsen van Aruba om elkaar te vinden, om te brainstormen met als doel om de zorg te verbeteren op het eiland. Maar er worden ook al jaarlijks artsen, zorgprofessionals uit andere eilanden als Curaçao, Sint Maarten, Saba, Suriname, het is geen eiland, maar ook uit Suriname uitgenodigd. Ook uit Nederland hebben we bezoekers, ook sprekers. Dus het is een internationaal congres dat eigenlijk steeds meer bekendheid geniet. Dus kom vooral, schrijf je in. We gaan kennis delen, maar we gaan ook elkaar ontmoeten en om de zorg te verbeteren.